We gaan kombucha maken. Kombucha is een fris-zure theedrank. Een frisdrank waarvan je helemaal zelf de zuurgraad kunt bepalen, maar ook de hoeveelheid suiker kunt bepalen. En hij is tintelfris, superlekker. Dit is kombucha die ik aan het maken ben. Wat je ziet is dat er iets indrijft en dat is de bedoeling. Dit is een zogenaamde SCOBY, een soort kwalachtig ding. Wow, hij gaat er vandoor. Ja, je moet uitkijken hoor. Het is een wilde. Dat is deze uiterst onaantrekkelijke vieze blob. Kan niet anders dan dat er een andere vorm van fermentatie in het spel is geweest toen men voor het eerst dacht van, ha, zou je dit eigenlijk kunnen drinken? Namelijk alcoholische fermentatie. Want geen zinnig mens bedenkt dat dit wel eens lekker zou kunnen zijn. Maar dat is het wel. En dit is een SCOBY. Dat is een acroniem voor Symbiotic Colony of Bacteria and Yeast. Een symbiotische kolonie van bacteriën en gisten. En die bacteriën en gisten leven in een dusdanige harmonie met elkaar dat ze hun eigen huisje zijn gaan bouwen. Het is geen paleis, maar het is wel een huisje. Dus dit is het huisje wat de gisten en bacteriën met elkaar aan het bouwen zijn. En die gisten en bacteriën, die eten suikers, gaan we er ook in stoppen. En die produceren, omdat ze het zoveel verschillende gisten en bacteriën zijn, produceren ze heel veel eindproducten. Verschillende zuren, ze produceren ook koolzuurgas. En dat maakt dat dit een heel mooi, complex smakende frisdrank is. Met koolzuurgas, bubbeltje, met zuren, dat vinden we lekker. Frisdrank is ook zuur. Nog zoveel suiker als dat je zelf lekker vindt. Als je kombucha wil gaan maken, dan heb je dus zo'n ding nodig, zo'n SCOBY. Nou, Marktplaats is je vriend, want ze groeien. En ze groeien dusdanig dat je er eerder in omkomt dan dat je te weinig hebt. Dus die worden breed aangeboden op Marktplaats. Maak je je nou een beetje zorgen over de voedselveiligheid daarvan? Er zijn ook wel verhalen dat er wel eens mensen iets oplopen met zelfgemaakte kombucha. Dan kun je er online ook kopen die getest zijn in een complete kit. Maar in principe, in de meeste gevallen, gaat het gewoon helemaal goed als je dat op Marktplaats koopt. Mocht je je een beetje zorgen maken over dingen die je op Marktplaats koopt en daarmee gaat fermenteren, dan kun je een 100% veilige SCOBY kopen bij bijvoorbeeld mijn eigen webwinkel starterculturen.nl. Kombucha is verschrikkelijk populair op dit moment. Er zijn heel veel kombucha producenten en je kunt dus in alle hippe restaurants en zelfs wat supermarkten en dergelijke kun je kombucha kopen. En als dat ongepasteuriseerde, dus levende kombucha is, dan kun je ook zo'n flesje kombucha gebruiken als je starter. Die kwal is meer een eindproduct dan dat het per se nodig is. Het gaat om de vloeistof die erbij zit. Dus koop ook altijd op Marktplaats een kwal plus een beetje vloeistof, want alleen de kwal heb je eigenlijk niet eens zo heel veel aan. Dus je kunt ook gewoon een flesje ongepasteuriseerde kombucha kopen in een of andere hippe supermarkt en die gebruiken om nieuwe kombucha mee te maken. En als je dus eenmaal in huis hebt, dan kom je er ook nooit meer van af. Ik sluit hem ook af, want ik ben als de dood dat ik hem 's nachts om mijn nek vind of iets ergens. Wat hebben we er allemaal voor nodig? Suiker. Die micro-organismen moeten wel wat te vreten hebben, dus we gaan er suiker aan toevoegen. We hebben een pot waar we het in gaan doen. Het mag ook een oude appelmoespot zijn of iets ergens. Maar probeer een beetje een grote te pakken met minimaal 1 liter inhoud. We moeten de hoeveelheid suiker goed afwegen, dus een weegschaaltje. En je hebt er thee voor nodig. Dit is gewone zwarte thee. Naarmate je wat meer ervaren raakt met het maken van kombucha, dan kun je gaan spelen met verschillende soorten thee. Je kunt groene thee gebruiken, je kunt witte thee gebruiken, je kunt Lapsang Soochong thee gebruiken. En het hoeft niet eens per se thee te zijn. Heel veel mogelijkheden. En tenslotte heb je er een doekje of iets dergelijks voor nodig. Dit is een oude zakdoek voor extra micro-organismen en een elastiekje om hem vast te zetten. De SCOBY heeft namelijk zuurstof nodig om zijn werk te doen en dus helemaal afsluiten met plastic of iets dergelijks. Dat wil je niet, dus gebruik een keukenpapiertje of gebruik een zakdoek of gebruik een kaasdoek. Wel goed vastzetten, want fruitvliegjes zijn ook dol op kombucha-inwording. Ons water is gekookt, daar gaan we gewoon thee van trekken. Het is betrekkelijk eenvoudig eigenlijk. Een litertje. Er moet suiker bij. De hoeveelheid suiker is ergens tussen de 5 en de 10%. Dat wil zeggen ongeveer 50 à 100 gram per liter. Een beetje wat je zelf lekker vindt. Ik ga er keurig netjes middle of the road tussen zitten. Ik doe 75 gram suiker op een liter. Dat mag gewoon reguliere suiker zijn. Ook hier weer geldt. Ben je iets verder met het spelen met kombucha, dan kun je ook gaan spelen met andere suikers. Rietsuikers. Agavesiroop, honing, weet ik veel wat. Maar begin er niet mee, begin met de basis. Ons zakje thee,
Poink. Dit mag natuurlijk absoluut niet, hè, in Thailand. We moeten het gewoon natuurlijk laten trekken. Maar we hebben geen tijd ervoor. We hebben onze thee, die is afgekoeld. Erg belangrijk, want als we zo meteen de SCOBY erin doen en het gaat in de hete thee, dan gaat hij natuurlijk dood. Hier moet de SCOBY in. Pak hem even met een handschoentje. En je kunt gewoon een stukje SCOBY ervan aftrekken. Gewoon een kliedertje SCOBY uit een andere batch. En uitermate belangrijk is dat je niet alleen maar de SCOBY erin gooit, maar ook een beetje van de vloeistof van een vorige batch. Ongeveer 10% is mooi. Nou ga ik dat een beetje schatten, maar zoiets. Ongeveer 10% van een vorige batch gooien we erin. Heeft twee functies. A, de meeste van die micro-organismen zitten niet zozeer in die SCOBY, in die blob, maar zitten in de kombucha zelf. Dus we enten onze zoete thee met nieuwe micro-organismen met behulp van die vloeistof. Tweede reden dat we dat doen is dat we de pH willen verlagen. We willen het zuur maken, want zuur conserveert en voorkomt dat er allemaal schimmels en andere narigheid op gaat groeien. Dus we willen in één keer zuur maken. Dus ongeveer 10% van je vorige kombucha doe je er weer bij. Heb je nou echt helemaal geen kombucha erbij gekregen of alles per ongeluk opgedronken of iets dergelijks, dan kan azijn voor een eerste keer ook wel, maar liever gewoon oude of gebruikte kombucha. En een doekje eromheen die we vastzetten, zodat hij wel zuurstof heeft, maar er geen narigheid bij kan komen. Dit zetten we weg, liefst op een beetje een warme plek. Niet loeiheet, maar als je een plekje in je huis kunt vinden waar het net even wat warmer is dan in de rest van je huis, laten we zeggen ergens tussen de 25 en de 30 graden, dat is het mooiste. Anders mag gewoon kamertemperatuur ook. Ik zet ze graag bijvoorbeeld op de cv-ketel, daar is het net eventjes wat warmer. Maar enige iets wat warme plek, daar gaat hij het lekkerst op. Daar mag hij ergens tussen de 1 en de 2 weken staan. Kombucha is iets wat je moet leren. Je moet ook de eigenschappen van je SCOBY, van je kombucha, moet je een beetje leren kennen. Het is niet iets wat waar je keiharde recepten voor kunt volgen. Maar ergens tussen de 1 en de 2 weken laat je hem staan. In die tijd zul je zien dat er een nieuwe kwal gaat groeien aan de oppervlakte. Dat is de bedoeling. Je zult merken dat hij steeds een beetje zuurder wordt. En dat er, als het goed is, ook minder suiker in gaat zitten. Want dat suiker wordt omgezet in zuur. En dat er een prikje in komt. Een beetje koolzuur. En dat is precies wat we willen. En je kunt zelf beslissen wanneer je hem wilt gaan drinken. Ergens tussen die 1 en de 2 weken. De een houdt van een zure kombucha. De andere houdt van wat meer zoet erin. Dat mag je helemaal zelf bepalen. Je kunt hem zo drinken. Dat is al hartstikke lekker. Maar we willen graag frisdrank met een prikje erin. En hoe krijg je dat? Niet door hem zo te laten staan, want al die koolzuurgas die vervliegt. Wat we kunnen doen is hem een tweede fermentatie geven in een afgesloten fles. Als je hem in een afgesloten fles nog eventjes door laat fermenteren, dan ontstaat daar nog meer koolzuurgas. En het koolzuurgas kan niet weg, dus dat blijft erin. En dat is je prik. Dit is kombucha die ik vervolgens nog een weekje ongeveer in een fles heb laten doorfermenteren. En zo krijg je ook prik in je kombucha. What? Zoals je ziet hier, er ontstaat alweer een heel klein beetje ongerechtigheden in je kombucha en een beetje rotzooi op de bovenkant. Dat is nu eenmaal zo. 100% clean is je drankje nooit, maar dat hoort bij authentiekerigheid en gezond en zo, weet je wel. Dit is de basis. Je hebt thee met suiker, je gooit er een zwam in en wat oude kombucha. Je laat dat een weekje fermenteren, je doet het in de fles. Laat je nog een weekje fermenteren, kombucha. Maar nu kun je gaan variëren. A, met verschillende soorten thees. B, met verschillende soorten suikers. D, met totaal andere dranken dan thee. Want die kombucha interesseert het eigenlijk allemaal geen bal. Ze gaan het lekkerst op thee, maar je kunt je kombucha ook gebruiken om bijvoorbeeld vruchtensappen mee te fermenteren. Ik heb een fantastische tomatensap kombucha gemaakt. Ik kreeg niet bij iedereen de handjes voor elkaar, maar ik vond hem heel gaaf. Ik heb zo'n SCOBY gewoon in druivensap gegooid en ik kreeg een druivensapachtige kombucha en een prachtige paarse SCOBY. Dit is bijvoorbeeld guavesap kombucha. Super lekker. In principe kun je vanaf dit moment, als je het een beetje in de gaten hebt met tijden en je hebt een paar van die SCOBY's zodat je er ook eentje kan verknallen, kun je gaan experimenteren. Dan is er nog een andere variatie. Je kunt een tweede fermentatie doen op fles, hè, voor die bubbeltjes.
op dat moment kun je ook besluiten om er andere smaakstoffen aan toe te voegen. In die fles kun je bijvoorbeeld een deel vruchtensap doen. Die bubbels komen dan van de kombucha, maar de smaak komt voor een deel van de vruchtensap. Of je doet gewoon vruchtjes in de fles zelf, of een beetje munt of iets dergelijks. Hier heb ik bijvoorbeeld kombucha gemengd met appelsap en wat kardemom erbij gegooid. Fantastisch. Je kunt elke mogelijke combinatie verzinnen die er bestaat. En soms wordt het lekker en soms wordt het vies, maar dat hoort er nou eenmaal een beetje bij experimenteren. Maar in ieder geval, de kombucha maakt het niet uit. Er zijn wat dat betreft niet echt regels. Dus gewoon een beetje sap, gewoon een beetje vruchten, gewoon een beetje specerijen. En je kunt voor de rest van je leven compleet unieke, heerlijke, frisse, niet al te zoete frisdranken maken. Heb je trek in nog een video? Er staan er ruim 1200 voor je klaar. Abonneer je op het YouTube kanaal of schrijf je in voor de nieuwsbrief. Dan hou ik je wekelijks op de hoogte van nieuw materiaal.